Hoe koud is het? 3 graden. Zo, dat is net warm. Nee, lekker koud. Ik heb geen last meer van griepjes, virussen of wat dan ook. En ik heb wel nog 2 kinderen thuis die af en toe wat meenemen, maar ik heb daar geen last van. Nee. Komt het echt hier toch dat ijsbad? Ja, dat komt door het ijsbad. Zo'n ijsbad van 3 graden neemt visser Else Dai. Ze kwamen op het idee om erin te schreeuwen voor de opleiding van ijsman Wim Hof, zodat ze regelmatig een koude douche nam. De opleiding weer intensief, een soort theorie leren en dan jonken nog een tal groepsbijeenkomsten. De oude mannen weer de laatste. Nu zitten de ijsman en zijn cursisten een week in Polen. En in Polen dan, dat was natuurlijk wel een uitdaging, want daar mochten we dan de berg beklimmen in bikini. Toen was het wat minder mooi weer, dus toen was het -15, -20. Plus het woei heel erg hard. Dus dat was enorm pittig. Is dat net gekkenwerk? Nee, als het maar binnen de grenzen blijft. En dat voel je wel, dat je niet te ver gaat inderdaad. Else niet kent nevens visser. Wichtig is dat je je eigen ziekhelling goed onder controle houdt. En dat je net nadenken hoe koud het nou correct is. Hoe een paar maanden wil vissen de eerste workshop, Jan. Dan waarom naar het ijsbad, na goed 4 minuten, het mooi west. Als ik echt gewoon me helemaal concentreer op mijn lichaam, dan kan ik mezelf warmer houden. Maar nu ben ik met jullie bezig, dus ik voel dat mijn lichaam nu sneller afkoelt.